programma voor iedereen. Ik ga nu naar een groene tafel. Waarom is Anne haar porto nu al chaotisch? Die neem jij mee. Zo is het klaar. Die brengen we naar Kees. Ja, maar is die hele tafel leeg? Die is bijna vol. Wat zijn we in vredesnaam aan het doen? Nee, je mag er niet aan zitten, volgens mij. Jawel, je mag wel kijken hoeveel stenen er nog Nee, liggen. volgens mij niet. Ze haalt die steen eraf. Wat absoluut niet mocht. Laat maar gewoon liggen. Ik ga jullie vertellen welke dansers jullie van de vloer moeten halen. Die moest dat dan doorgeven aan de volgende in de rij. Vrouwen zonder rode strik en mannen... Met een Mexicaanse broche. Toen dacht ik wel bij mezelf, ik denk niet dat dat klopt. Tooske. Hé, maar jongens, nieuwe aflevering. Nieuwe penningmeester. Nieuwe penningmeester. Zullen we tellen? Let's do it. Wil je tellen? Ja. Ja. 500. Bij de lunch kwam natuurlijk weer het penningmeesterschap, wat ik al lang weer vergeten was. Maar we hadden afgesproken, na de volgende executie is de volgende penningmeester aan de beurt. Nee, ik hoef hem niet hoor, maar... nee, wij gunnen jou. Jij mag even de pot. Jij moet nog zoveel meemaken in het spel. Ja, precies. Dit is dus hoe het voelt. Ja, Toos was er dus net uit. En toen gingen we lunchen en Sordi zou zijn penningmeesterschap moeten afstaan. En eigenlijk had niemand zoiets van, oké, dit wil ik wel doen. Dus nu ben ik de penningmeester. Na misschien wel de moeilijkste test ooit moest Tooske het spel verlaten. Hoeveel jokers je ook verdient, als je de mol niet op het spoor bent, wacht je het rode scherm. Voor de kandidaten is er iets meer duidelijkheid. Er is 1 verdachte minder. Ze krijgen een chaotische brunch en opnieuw een blik in de toekomst. Wat hebben ze ervoor over om nu al finale testvragen te zien? Maar we beginnen bij het begin. De leader van Wie is de Mol? Binnenlopen en een heel strijkorkest zien. Oh, ik was echt heel gelukkig. En de hele tijd praat ik met Kees gewoon over Bach de hele dag. En zodra wij het orkest zagen, keken we echt naar elkaar van... Oh mijn god. En dan valt het stil en dan zie je de dirigent iedereen strak aankijken. Het hele orkest zit braaf stil. En dan denk je, wat gaat hij spelen? En dan begint hij en dan hoor je... Dit is gewoon de titelsong van Wie is de Mol. Ja, gezegende dag. Maar net wat de opdracht is... Nou, ik zag een blik van herkenning. Dit is een bekende melodie voor jullie. De lieder van Wie is de Mol natuurlijk. Ook wel bekend als Oratio van componist Hugo Farel. Maar dit was maar een deel van de compositie. Het is aan jullie om ervoor te zorgen dat dirigent Alejandro
de hele partituur in handen krijgt. Zodat hij ook het hele stuk kan uitvoeren. En hoe completer straks de uitvoering is, hoe meer geld jullie verdienen voor de pot. Daarvoor zijn in dit gebouw 5 muzikale deelopdrachten. Elke deelopdracht die jullie goed uitvoeren, levert een deel van de partituur op. Die kunnen jullie bij mij ophalen als de opdracht dus goed is uitgevoerd. En die mogen jullie naar de dirigent brengen, zodat zij verder kunnen spelen. Ik wil heel graag die hele compositie horen. Ja. Dus zorg er maar voor dat deze opdracht een keer goed gaat. Ja. Helemaal. Ja? Best goed de laatste tijd. Veel succes. Dankjewel. Hier mag niet gemold worden. Dit moeten we gewoon volbrengen. Laten we gewoon in ieder geval Source talent volledig absorberen. No pressure. Ja, dit gaan we gewoon doen. Ja. See you soon. Thank you. So happy. Yes. Don't worry. No worry, we'll be back. Hoe vet. Is de tijd al ingegaan nu of niet? Denk het wel. Nu. Ja, dus daarom. Niet hier naar links, maar de volgende, toch? Nee, hier. Ja. We gingen op pad met z'n zessen, maar iedere kandidaat mocht maximaal 2 deelopdrachten doen. Dat betekende dat we dus Soar, met al zijn muzikale kennis, en Babs, die ook behoorlijk muzikaal opgeleid is, niet alle opdrachten mochten laten doen. Oké. Eén kandidaat speelt nummers na op de piano. De anderen raden welke nummers worden gespeeld. 3 van de 5 nummers goed is een deel van de partituur. Oké, wie kan piano spelen? Jij en ik. Jij beter. Ja, maar ik weet niet wat we gaan doen. Maar we kunnen ook even verder kijken en dat jij dan beslist waar we soort meest Jij hebt nodig de hebben. vleugel thuis. Ja, laten we doorgaan. Ja. Wat is dit? Oké. Luister naar het liedje. Hang de noten zo op dat de marimbist het liedje kan spelen. Ik kan het niet. Ja, ik kan het wel. Ik denk dat jij dat moet doen. Sor en ik gaan die opdracht doen. En de rest gaat kijken wat er boven te beleven valt. Dan hebben we die vast binnen. Hier, komt ie. Sor tikt het liedje aan en het was vader Jacob. Ja, come on. Ja, eentje lager, eentje lager, Kees. Hele noot. Dit is een halve. Nee. Het is allemaal dezelfde noot. Je moet eentje lager. Dat is... je hebt... Deze lager? Ja. Oké. Het zijn er meerdere. Hier. Die zijn er 3. Eén kandidaat tekent welke nummers diegene hoort. De anderen moeten raden welke nummers het zijn. Tekent? 6 of meer nummers goed is een deel van de partituur. Tekent. Jij kan tekenen. Toch? Nou, dit lijkt mij het Willen we- safest. Ja. Ja, ik kan helemaal niet tekenen, maar ik dacht praktisch, ik ga dat doen. Oké, maar dan moet dus hier nog iemand blijven die dus gaat raden wat Rian tekent. Ja? Blijf jij maar. Ik ging naar raden. Prima. Wat de fuck is dit? Wat doet ze? Waar zit ze op? Wat is het? Het was echt ontzettend moeilijk om te raden welk liedje zij nou in haar oren te horen kreeg. Ghost? Hier. Verbind de termen aan hun betekenis. Noteer dit daarna op het antwoordblad. 12 goed is 1 deel van de partituur. Oké, dit kan jij. Hier heb ik voor gestudeerd, ik weet dit wel. Laat ik dit maar gewoon doen met Anna. Staccato is speel kort. Staccatissimo speel zeer kort. Hoppakee. Yep. Oh, wauw, dit gaat heel goed. De opdracht was op zich simpel. Het was namelijk het vertalen van muziektermen naar normale menselijke taal. Zoals piano, dat ken ik van piano spelen, dat betekent zachtjes. Dat moest je dan verbinden met het woord zacht. Forte betekent harder of sterker. Dat moest je verbinden met het woord luid of sterk of luider. Een knoopje leggen, dat kan ik niet. Kan je alles hebben? Kijk, Bach hier aan het werk gaan, hoor. Kees, je hebt me niet nodig. Kees heeft het gewoon geregeld. Ja. Ja, oké, probeer maar. The musicians, thank you. Het was goed. Daarmee zijn we terug naar Rick en het orkest gerend. Bam. Eerste stuk van de partituur was binnen. Terwijl wij de opdrachten deden, was het heel orkest eigenlijk alleen maar hetzelfde stuk. Dun, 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 dun,
tun, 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 gewoon in herhaling aan het spelen, omdat ze aan het wachten waren op de rest van de partituur. Nou, we beginnen aan de piano-opdracht. Ik ga zitten en ik zie letterlijk gewoon noten vallen naar beneden. En toen bleek het gewoon een kinderliedje te zijn. Ik heb geen idee wat ik net speelde, maar het stond er. Ik heb geen idee. Verder. Ik wist al dat Jeroen en Anna niet goed konden tekenen. Marianne? Ja, die is wel net zo slecht als Jeroen. It's raining. It's raining man. Maar ondanks dat wist ik toch wel wat te raden. Vliegeren. Verliefd. Lieve. Een brief naar mijn moeder? Ja. Hoppatee. Ah, lekker. Ja. Oh, er zitten wel echt een heleboel tussen waarvan ik echt nog nooit heb gehoord. Portato? Ja, we hebben gewoon heel lang knoopjes gelegd en al die draden gingen door elkaar. Andante, een beetje rustig tempo. Waar had je die? Oh, hier, een beetje snel tempo. Nee, een beetje te snel. Een hofnar. Gewoon. Ik heb geen idee. Zebrapad, zon, varen. Ja, de Yellow Submarine, die ging fout. Ik hoorde een lied van de Beatles en ik ging al die zebrapad tekenen waar de Beatles op wandelden. Ja, dat is natuurlijk heel dom. Piep, zei de muis in het voorhuis. Ik weet niet hoe die heet. Piep, zei de muis in het voorhuis. Oké, nummer 3, komt-ie. Dat zijn natuurlijk kinderliedjes van vroeger. Die je wel kan meeneurien. Piep, zei de muis in het voorhuis en zo. Dat soort dingen. Hoe heet dat liedje? Kut. Ik heb geen idee welk nummer Het zijn allemaal kinderliedjes. Ik kan ze wel meeneurien, maar hoe heten ze? Ik denk, hier moet even verandering in komen. Dus ik ben toen naar de zalen gerend waar de anderen bezig waren. Volgens mij hebben we alles. Nee. We hebben alleen graven nog. Alleen 7 nog en 3. Jongens, paniek. Ja? Wie is er voor de kinderliedjes? Jan. Iemand hebben we heel erg nodig die kinderliedjes kan. Kan jij goed kinderliedjes? Ja. Ga maar mee. Ja, heel simpel, ik kan ze zo meeneuren. En dit, dan laten we dit zitten. Ja, ik kom er niet uit wat je even met 3 en met 7 tekenen. Kinderliedjes onthouden, kom er niet op. Het is heel simpel. Ja. Dus ik weet alleen maar, jou kwam thuis om een boterham te vragen. Ik zag wel dat we al 8 antwoorden hadden. Dus in principe was ik in de gelegenheid om naar Rick toe te gaan. Maar ja, ik moest naar de laatste opdracht, want daar was nog niemand aan begonnen. Een kandidaat maakt de grafische notatie van een nummer naar keus. Anna en ik hebben die eerste opdracht af. We zijn heel blij. En ik hoor Fons roepen, oh, er is nog een opdracht. Fons was een beetje in paniek. Wat we straks moeten doen is een grafische notatie maken van een nummer en de ander moet het raden. En ik ging met de goede opdracht van Anna en Babs rennen naar Rick om vast in te leveren. Kees, Ja, waar moet ik deze inleveren? Hoeveel heb je er gedaan? Deze is helemaal goed volgens mij. Aan het eind, waar we begonnen. Ja? Ja, Bij Rick? rennen, ja. De wielen van de bus. Ik kwam met de antwoorden van Anna en Babs bij Rick. Ik leverde het in. Hij keek ernaar en hij zei dat het goed was. En ik ben toen als een idioot weer weggerend om misschien nog die andere opdracht goed af te ronden. Vader was niet thuis. Piep, zei de muis in het Dat is voor. Piep, zei de muis in het voor, alsof hij nog zo heet. Maar niet Jan kwam thuis een boterham te vragen. Een cartografieopdracht waarbij je dus eigenlijk de muziek in tekens moet gaan uitdrukken. Ik zag het gewoon meteen voor me eigenlijk toen ik het hoorde. Dus ik dacht, nou, als ik het voor me zie,
En ik kan het schilderen, dan kan iemand anders misschien ook gewoon eraan zien dat ik dit liedje bedoel. Nummer 4, kom in op. Soor speelde de kinderliedjes. Kees stond er oververhit bij en na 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 na. Ja, inderdaad, ik kwam ook weer tot na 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 na. Ja, poef. Maar wat is de titel nou van dat liedje? Oh shit. Ik heb verf en ik zet gewoon 1 stip, wat een soort van klodder werd. En ik dacht, dan denkt Fons dat het een super explosief geluid is. Want een enorme klodder verf. Dus ik denk, oké, nee, ik ga opnieuw beginnen. Ik zet er een kruis doorheen. Oké. Ze mag nu... Oké. Moeten we een psychiater bellen? Krak zei toen de paddenstoel met een diepe zucht. En zijn beide beentjes hoepla in de lucht. Ik vind dit wel beter dan Ja, je wat eigen spelen. repertoire. Ja, maar we moesten er toch maar 3? Oh, kom maar, van de- 3, ja, ja. hallo. We hadden er 4 van de 5 die we dachten dat ze goed waren. Wij zijn toen maar teruggerend. Is niet goed. Nee, hadden we niet goed gedaan. Nou, dat is het volgende. Als je eenmaal het principe begrijpt van grafische notatie... en dat het dus gewoon echt een uithaal is een streepje... Ja, daardoor kon ik het best wel makkelijk lezen. Nou, Bij de derde zag ik hem zo precies meedoen wat ik had geschreven. En ik zag gewoon dat hij het snapte en dat hij dacht, hé, ik kan meelezen. ik ben een muzikaal genie. Ik denk dat Soor move over. Gymnopedie 1. Jongens, kom. Ja, oké, kom. Go, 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 go. Go, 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 go. Nee, te laat, mensen. nee. Te laat. Ik nog. Oh nee. Hadden jullie hem? We hadden hem. Hadden hem wel. Hoe kwam jullie zo laat? Hadden jullie geen tijd gehoord? Nee. Er zijn er nog 2 minuten, toen dachten we gaan gewoon rennen. Kandidaten, het is niet gelukt om alle partituren bij elkaar te verzamelen. Jullie hebben 2 deelopdrachten goed uitgevoerd. Dat is 800 Ja, dat is die van ons, euro. ik denk van nu. Ja. En ik begrijp dat we een nieuwe penningmeester hebben. Ja. Oh ja, sorry. Ja? 800 euro voor de pot, want ze waren per stuk 400 euro waard. Oké, dankjewel. En omdat ik het heel graag wil horen, maar ook jullie ongetwijfeld ook... Ja. gaan we luisteren hoe het had moeten klinken als jullie deze opdracht helemaal goed hadden afgerond. Ja? Oké.
hebben slechts €800 in de pot verdiend. Maar we hebben er zoveel voor teruggekregen. Want wat wij hebben meegemaakt vandaag, dat was priceless. Dus die €800 is een bonus. Man, wie had dat gedacht? Heerlijk. Nou, ik niet toen ik in het Aanvallers Hotel zat. Wij hadden ook niet gedacht dat jij er nog zou zitten. Dat je er weer zou zitten. Dat je er weer zou zitten al helemaal. Comeback girl. Een comeback girl, ja. Willen jullie nog dingen delen over hoe de opdracht ging verder? Nee. Nou, nee. Had je maar moeten opletten. Ik ook niet. Heb je gemold? Ik ook nog niet. Ik heb absoluut niet gebold. Bij klassieke muziek mol je niet. We kwamen aan in een dorpje in de brandende zon. En midden in die zon op een pleintje stond Rick op ons te wachten. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, dat was al wel anders dan andere pleintjes, want er reden dus heel veel tuk-tuks in de rond, hè, om dat pleintje heen. En ja, begon gelijk al te kriebelen. Je denkt, zal dat iets met een tuk-tuk zijn? In een restaurant hier verderop hebben 30 gasten gereserveerd voor de brunch. En jullie staan in de bediening. Oh nee. Maar dat is nog niet alles. Want die gasten moeten ook worden opgehaald met een tuk-tuk-taxi. Yes. En dat gaan jullie ook doen. Zorg dat die gasten op tijd zijn voor de brunch. 10:30 begint die. En leer de gasten ook een beetje kennen onderwijl. Want na de brunch ga ik jullie aan een test onderwerpen. Ik heb 2 kandidaten nodig die direct in de bediening beginnen... en 4 die nog eerst de gasten gaan ophalen. Gaan we bedienen? Ik wil heel graag rijden. Ik wil ook rijden. Rijden. Oké, dan ga ik niet rijden, want ik rijd thuis al. Maar jij bent wel echt een motormuis, hè? Ja, jij wil rijden. Ga jij Ja, nee, vind ik niet erg. Nee, dan weet je wat? Dan ga jij rijden, ga ik in de bediening. Wij gaan in de bediening. Ja. Nee joh, nee. Ja, joh, lekker Surinaams. Ik doe altijd de heftige dingen. Geregeld? Ja. Oké, succes. Ja. Motormuis! Ja, dat slaat er maar in. Dus wij waren met z'n vieren. En Kees en Sor die gingen de gasten ontvangen. Oh, mijn hemel. Hola! Wij waren op zoek naar mensen die met z'n tweeën aan de weg stonden... en die ons aan zouden houden om naar het restaurant te rijden. Gelukkig waren ze wel goed te herkennen... want ze hadden namelijk een ketting om met erop een vrucht in een bepaalde kleur. Nee, ik heb vroeger geen brommer gehad. Tiene que agarrar. Ja, sí. Gracias. Het was een grote tuin en er stonden tafels verspreid in verschillende kleuren. Sor en ik hadden een leuk rompertje aan, zoals wij dat zeggen. Oké, dat gaan we doen. Ja, ik denk dat we ze sowieso moeten vragen hoe oud ze zijn en wat voor werk ze doen. Het enige dat Sor en ik wisten is, wij moeten die mensen ontvangen, bedienen en iets over ze leren. Dan kunnen we nog doen, werk je binnen of werk je buiten? Ben je boer of wegwerker of Dat werk lijkt je me in een het beetje ziekenhuis? ingewikkeld. Ze leren kennen, wat moet je dan weten? Oké, laten we gewoon per klant kijken. Joh. Ja, goeie. Señora, comida. Huh? Hola.
reed een lange straat in. En op een gegeven moment ging ik naar links. En daar zag ik 2 mannen staan. Oh, hallo! Maar zwaar, die dingen. Die zijn zo zwaar. En je moet dan met je voeten rijden om dat karretje om te gooien. Maar goed, dat ging allemaal prima en snel en makkelijk. Alleen in de weg zitten heel veel van die hobbeltjes, van die drempeltjes. Maar goed, ik had het onder de knie. Hola. ¿Cómo estás? Soy Rian. ¿Y tú? Santiel. De eerste mensen. Hola. Are you going to the brunch? You want to? Yes. Hello. Let's go. ¿Qué es un trabajo? Trabajo. Your work? No? All right. Ik kan totaal geen Spaans. Dus ik voelde al een beetje dat dit een moeilijke zou worden voor mij. Hola chicas, al brunch. ¿Quieres ir conmigo? De eerste 2 vrouwen die bij mij instapten, heb ik ook meteen de hemd van het lijf gevraagd. ¿Cómo te llaman? Ana. Margarita y Ana. ¿Y tienen hijos? 3. ¿Y tú dos? So, comida. Welcome. Hi, how are you doing? What's your name? Santien. Santien? Charlie. Ik zie 2 reizigers. Hola. Comida, sí? Sorry. ¿Cuántos años? 21. 21? 20. Allebei in toerisme. Hij werkt op een tuk-tuk. Hij werkt als taxichauffeur, werken allebei buiten. Kees en ik hadden zoiets van, weet je wat? We gaan ons eigen systeem maken. We gaan ze sorteren op werk. Hola. Welkom. Dit zijn Anna en Margarita. Zij heeft 2 kinderen, zij 3. Zij werkt in de toeristenbusiness en zij is kok. Oké. En eso es Sol. Ciao chicas. Hi, nice to meet you. What is your name? Ana. Anna and Margarita. Margarita. And you cook? You cook food? You cook food. Right? Zij moeten dus aan mij uitleggen wat voor werk ze doen. En kijk, ik kan geen Spaans. Ik kan een beetje Frans. Maar ik kom daar niet heel ver mee. Turismo. Turismo. Oh, like outside. Sí. Ah, kom verder. Kees. Kom. Lo soy Rian. ¿Y tú? Miguel. Miguel. Nancy. Comida, ¿eh? ¿Cómo se llama? Manuel. Ah, Manuel. Nou was het gesprekje met de gasten in de tuk-tuk lastig. Het Spaans is niet vloeiend. Maar toch probeer je wat informatie eruit te trekken. ¿Cuál es comida favorita? Pardon? Manucho. Oké. Jongens, gasten. Manuel is 27 en Clarissa is 28. Fons. Daar? Oh, hier. Hier. Ja, heel goed. Okay, all right. It's over there. If you go in. Kees, help. Hi. So, big family. Ik moest door op zoek naar de volgende. Want in totaal moesten we 30 gasten naar die brunchplek brengen. Hola chicas. ¿Quieres ir conmigo? Hola. Welcome. Hola, ¿cómo estás? Pues bien, gracias. Hola. Hola. Welcome. Nancy and Miguel. My name is Rosario. Welcome, I'm your host. Rosario, Nancy and Miguel. We're gonna put everyone in a nice place. En we gaan gewoon jullie leren kennen. Perdón chicas. God.
dat ding is niet voor mij gemaakt. Nee. What's your name? Sally. Sally. Kom met oma Kees. Manuel Alicia. Alondra. Alondra. Daar stonden Kees en ik. Ja, tussen de Mexicanen die geen Engels konden. Nancy, Lia, Lisi, Ana, Miguel. Trabajo. Manuel Alicia Alondra. Mayrita. Zwemmy en Henny. Rosario. Rosario, ja. Gracias. Net te laat. Dus we kwamen aan en toen zei ze nee. En we zijn gestopt. Oh, you're ready. Mucho gusto. Dat is Italian. I don't speak Spanish. Hola! Mucha comida. Luister, we hebben een plan. Wat is er dan? Rustig aan. Schorten daar, nu. Hup. Oké. Moeten we ook werken? Denk je dat je gaat chillen? Sor die commandeerde het een en ander. We kregen een schort om en we moesten helpen. Hola! Buena Mi gente, ¿cómo amigos. están? Es mi amigos. Lia? Lisi? Nancy? Nancy, Lia, Mikel, Anna. Zij zijn familie, zij zijn zussen. Ja. Dat is Clarice en die moeilijke naam. Weet je ook wat ze doen qua werk? Ik weet dat. Ik heb nog deze een beetje geconstateerd, maar het is heel druk. Dear guests, I hope you enjoyed your lunch. Kandidaten, jullie moeten je gasten op alfabetische volgorde gaan zetten. En verdienen jullie de leeftijd van de gasten in euro's. En dat verdubbelen ook nog eens een keer. Oké. Succes. Oké. Jij weet hun naam. Voornamen. A. Wie heeft A? Nee, je mag niks vragen. Ik weet de namen. Nee. Op deze twee tafels. Oké, Gaan we ze maar neer? Ja, dit is Anna, dus die moet helemaal vooraan. Anna vooraan. Ja. De L komt toch voor de N? Dit is A, Anna. Ja, Alicia Alondro. Oké. Oh, je hebt nog meer A? Ja. Ja, die Ja, ik dacht dat je een naam kende. Oh, ik dacht dat alleen Alle deze. A's hier. Het is A, geen L. Alicia. Kom maar. Alicia, Alondro. please come with me. Alicia, Alondro. Nou, en zo gingen we eigenlijk dat hele alfabet af. We hebben geen B hier. Geen B, we hebben hier heel veel C's. Clarice. Ah. Karin. Clarice en Carlos. Dit is Heb je helemaal Karin. niks En ze is aan. ook met een C. Karin. Voornamen wisten we vrij goed. Dus die kregen we redelijk goed in een rij. Deze twee dames, allebei een L. Lia. Wie is Manuel? Lisa Aki. Ja, perfect. Oh, dit is Mikel. We hebben één N. Oh, Manuel. Manuel, I need you. Kom. Is het Margarita of Margarita? En dan Miguel. Venga! Wow, als dit goed is, dan ben ik zo blij. Muchas gracias. Wij hadden eigenlijk allemaal de indruk, dit wordt kassa. Are you Alicia? Is goed. Alondra? Anna? Celis? Not good? What is your name? Charlie. Charlie. Okay. But the still alphabetical order is right. What's your name? Celis. Celis. Helaas, dan gaat het hier al fout. Nee. Dat betekent dat jullie 1, 2, 3, 4 en al goed hebben in alfabetische volgorde. We gaan de leeftijden bij elkaar optellen. Hoe kan dat nou? Blijkbaar hadden wij hem daar neergezet met de naam Charlie. Maar ja, na hem kwam Celis. Ja, en dat komt natuurlijk eerder dan Charlie. De leeftijden bij elkaar opgeteld. 88 jaar, dat zou dan 88 euro keer 2... is in totaal 176 euro verdiend met deze opdracht. Rond ik af naar 180. Maar hoe Babs? kan dit? Ja. Alsjeblieft. Dankjewel. Muchas gracias. Ja, moet je Tot later. Nou, Ciao. Dat is natuurlijk helemaal niks. Dus ja, de mol heeft deze opdracht lekker zitten mollen. Om Wie is de Mol te winnen, moet je uiteraard weten wie de mol is. Wat hij of zij heeft gedaan tijdens de opdrachten. En je moet zoveel mogelijk kennis hebben over het dagelijks leven van de mol. Maar wat als je een blik in de toekomst kan werpen? Waardoor je de vragen van de finale test weet.
De test waarin bepaald wordt wie de winnaar is. Waardoor je die test zo goed mogelijk kunt maken. We gaan ontdekken wat de kandidaten daarvoor over hebben. We kwamen weer terug in de prachtige hacienda... waar wij afscheid hebben moeten nemen van Tooske. Maar nu waren we niet buiten, nu waren we binnen. En daar zaten we met z'n zessen. Elkaar diep in de ogen aan het kijken. En afwachten. Eigenlijk ontstond er vrij snel een soort spanning van... oké, waarom zitten we met z'n allen om deze tafel? Wat gaat er in vredesnaam gebeuren? Ga lekker zitten, zei hij toch? Jij hebt hier ervaring mee. Ja, ik heb hier ervaring mee. Ik ga niet meer opstaan. Ik doe helemaal niks meer. Nee. Weet je nog? Maar Rick zei het niet. Bij het zwembad. Nee. Gingen wij van alles doen en het was allemaal fout. Hé. Rian, jij mag met mij meekomen. Oh nee. Nee, wat? Ik denk dat ze tegen elkaar uitgespeeld worden. Oh, no. Vervolgens gingen de deuren weer dicht en bleven wij met z'n vijven achter. Nou, dan ga je natuurlijk van alles en nog wat speculeren. Wat zal er gebeuren? Vrijstelling. Denk je? Het is wel aflevering 7. Mag zitten. En ik werd uitgenodigd om te zitten bij een tafeltje met een envelop erop. Rian. Kennis is macht. Dat geldt ook voor Wie is de Mol. In dit dossier zit de finale testvraag. Jij mag zo kijken. Kost wel €500 uit de pot. En in die pot zit op dit moment €8500. 5. Als jullie alle 6 de verleiding kunnen weerstaan, verdienen jullie €3000. Kennis is macht, maar integriteit wordt beloond. Jij denkt dat er een vrijstelling in het spel komt? Ik denk dat Jan een opdracht krijgt. Denk goed na over je besluit. Integriteit, en dat was een hele belangrijke voor mij, daar sloeg ik op aan, wordt beloond. Oké. What to do? Ik wil het niet zien. Je wilt het niet zien? Nee. Oké. Helder. Is het een verstandige beslissing? Ik weet het niet, maar mijn gevoel zei dat is goed om te doen. Hey. Hallo. Nou, vertel jij maar eens even. Gezicht aan. Kom jij maar eens even vertellen. Moeten we iets weten? Was het leuk? Je mag niks zeggen. Nee, je gaat de silence weer beginnen. Oh, nee, ja. Oh my. Wat voor gesprek heb je gevoerd? Huh? Jan, kijk eens aan. Is het raar? Het is niet moeilijk. Bro, ze hadden... Dit is toch... Time will tell. Ik vertrouw het niet. Ik ga niet wachten. Wat ga je doen? Oh, kijk, kijk. Oh. Fons. Oh. Kijk eens. Dat lukt niet. In dit dossier zit de finale testvraag. Je zou zo mogen kijken. Kost wel €500 uit de pot. Jij weet het gewoon. Wij weten niks. Dat is heel kut. Snap je dat? Dat snap ik. Zou je het andersom ook proberen? Tuurlijk. Als jullie alle 6 de verleiding kunnen weerstaan, dan verdienen jullie €3000. Ik weet nog heel goed dat ik eerder de groep had voorgesteld. Als we weer een opdracht krijgen waarin de pot centraal staat, dat je die dus weer kan vullen, kies daar dan voor. Kennis is macht, maar integriteit wordt beloond. Ja, het laatste zinnetje maakt het zo spannend. Integriteit wordt beloond, maar dus niet voor mij individueel, maar dus voor de hele groep. Maar ik weet zeker dat de hele groep het niet gaat doen.
Dus dan moet ik gewoon gaan kijken. Ik dacht bij mezelf, ik kan nu wel weer voor de pot gaan kiezen. Maar dan ben ik de enige. Dan geef ik jou nu de gelegenheid om te kijken. Dan is het bestuderen. Dus €500 betaald. Om te zien dat het om 10 vragen van de finale test gaat. En die heb ik goed opgeslagen. Want ja, dat geeft je toch een voorsprong. Het voelt een beetje naar, want je kiest wel echt voor jezelf. En het kost ook nog eens geld. En ik hield me ook niet aan mijn eigen afspraak. Maar ja, de afspraak hadden we niet bezegeld. Want heel veel mensen waren er niet mee eens. Ja, al die andere kandidaten gaan natuurlijk ook deze optie krijgen. Oh, ga je ook al niks zeggen? Zeg jij het maar wel. Tuurlijk gaat hij niks zeggen. Oké. Ben je iets kwijt? Het bleek gewoon dat iedereen die met Rick meekwam... dat hij een soort van zijn tong verloor toen hij terugkwam. Ik zal een raadspelletje doen. Ja. Oké. Paps. In dit dossier zitten finale testvragen. Daar mag jij in kijken. Oké. Rosario kost wel €500 uit de pot. Kees. Kennis is macht, maar integriteit wordt beloond. Dat is heel duidelijk, vind ik. Ik dacht, dat is denk ik een hint naar toch een beloning als je het niet doet. Ik doe het niet. We zitten in aflevering 7. Het zijn testvragen van de finale. Niet heel relevant. Ik dacht, ik kan waarschijnlijk iets beters krijgen... als ik gewoon integer blijf. Kijk dit. Dan wil je de finale testvragen bekijken. Waarom zou ik het niet doen? Ik wil het niet zien. Wil het niet zien? Nee. Oké. Probeer het wel op een andere manier te spelen. Dat gaat tot nu toe vrij goed, want ik zit er nog in. Denk je dat er iemand kijkt? Het zou me niks verbazen als deze groep niet gekeken heeft. Een joker maakt 1 fout antwoord goed. Maar wat als je 10 vragen hebt van tevoren? Er zijn 10 jokers. Oh, die grijns. Now you're one of them. Nou, ik ben niet zo stil als jullie. Hoe gaat het? De mol die gaat natuurlijk geld uitgeven voor de testvragen. Dus ja, we gaan er straks achter komen wie hebben er geld uitgegeven. Dus dat zou ons dichter brengen bij de mol. Rian. Kun je meekomen? Nog een keer? Wat? Toen kwam Rick nog een keer. En 1 voor 1 werden we weer bij hem geroepen. Jij hebt zojuist niet gekeken in het dossier. Denk je dat er kandidaten zijn die wel gekeken hebben? Ja. Ik hoop van niet. Maar het zou me ook niet helemaal verbazen als het wel zo is. Er is gekeken. Maar zoals ik al zei, integriteit wordt beloond en daarom doe ik jou een aanbod. Ja. Jij mag geld bieden uit de pot op een vrijstelling voor aflevering 7. Jij hebt gekeken. Ik kan jou dus dat aanbod niet doen. Nou. Want integriteit wordt beloond. Ja. Oké. Ik verwachtte wel zoiets. Maar ik denk dat ik toch liever de 10 vragen heb gehoord dan een vrijstelling. Als jij het hoogste bod hebt en jij noemt de naam van iemand die gekeken heeft, Dat zijn jullie flauw en gemeen. dan is die vrijstelling voor jou. Vertel, wat is je bod? Voor aflevering 7. Ja. Of heb je geen interesse? Absoluut wel, ja. Oké. Ik dacht, oké, ik had gelijk. Er zat een addertje onder het gras. Dit voorstel vind ik eigenlijk veel beter dan het vorige voorstel. Je mag opschrijven hoeveel geld je over hebt voor een vrijstelling en wie volgens jou in het dossier gekeken heeft. Als je dus wel inkeek, ging er 500 uit de pot. Ja. Ik was best wel boos, dus ik dacht, jeetje, €500 hebben jullie uit die pot gehaald om even die vragen te bekijken. Nou, ik zal je krijgen, dan bied ik 550. Dit
dit is al vaker gebeurd in Wie is de Mol. En je moet niet laag beginnen. Want er zijn heel veel mensen die wat over hebben voor een vrijstelling. En die hebben er ook echt veel voor over. Ik heb in dit spel, sinds Tooske weg is, 2 hoofdverdachten. Dat zijn Soor en Fons. Dus ik denk dat één van hun in ieder geval die testvraag heeft ingezien. Hoeveel zit er in de pot? Voor deze opdracht 8500 euro 5. 2000 op fonds. Ik denk even aan mezelf, want ik heb net aan de groep gedacht. En nu, ja, waarom zou ik het niet doen? Dus ik denk, weet je wat, ik ga gewoon voor 2000. Dan zul je wel van die zuinigers hebben die dan voor 1900 gaan of zo. Kandidaten, ik heb interessante gesprekken met jullie gevoerd. Er zijn biedingen gedaan, vrijstellingen. Het laagste bod was 550 euro. Het gemiddelde bod is 1500 euro. Het hoogste bod was 2000 euro. Ik vind het echt walgelijk. Ja. Ja. Ja, absoluut. Degene die het hoogste bod heeft gedaan. Dat is Kees. Oh, Kees. Gewoon zeggen ook. Ja. Nou ja. Daar is hij me weggekomen. Het verrast mij niet, eerlijk gezegd. Nee, mij ook niet. Kees, je hebt 2000 euro geboden. Nou, toen dacht ik, oh. Nu ben ik natuurlijk de sjaak in de groep, want ik heb heel veel geld uitgegeven als ik nu maar goed zit. Je hebt ook een naam genoemd van iemand van wie jij denkt dat hij zeker in het dossier heeft gekeken. Welke naam heb jij genoemd? Ik dacht Fons. Kees, als Fons inderdaad in het dossier heeft gekeken, gaat er 2000 euro uit de pot en krijg jij de vrijstelling voor aflevering 7. Fons, heb jij in het dossier gekeken? Ja. Oh. Het is echt... Dat betekent, Kees, dat ik voor jou Kees. deze grote vriendelijke knaap heb. Voor aflevering 7, Kees. Je bent al gelijk door naar aflevering 8. Kijk hoe we daar nog Gefeliciteerd. iets ook bij zetten. Ik heb gewoon een vrijstelling voor aflevering 7, dus ik zit in aflevering 8. Wie had dat gedacht? De stand van de pot is nu 5505 euro. Ja. Ik denk dat jullie genoeg te bespreken hebben voor vanavond. Fijne avond. Fijne avond. Ja hoor, komt goed. Ik ga... Kees. Ja. Wat ga jij? 2000 euro. En maar doorvragen. Maar luister. Nee, hoe bedoel je luisteren? Ik ga niet zeggen, ik heb niet in het dossier gekeken. Nee, dat is waar, want dat weet ik. Je hebt dat wel is niet gedaan. geld. Nee, je hebt wel 4 dubbele eruit gehaald uit de Ja. pot. Ja, maar een afspraak hadden Anders dat we was met het z'n allen niet 3000 zouden. uit. Dus dat we nu voor de pot zouden gaan. Anders was het Hadden we 3000 met z'n uit. allen afgesproken. Ja. Anders was het 2000 uit. Dat is toch Wie zo hebben er dan, zo. want wie hebben er in het Ik heb niet in het dossier gekeken? gekeken. Wie dan? Ja. Ja, Ook niet. Fonds. Wie verder? Ja, één van Ook die. vrij slecht, toch? Meer mensen hebben gekeken. Twee blijkbaar hebben Twee blijkbaar, mensen dus jij en gekeken. nog iemand. Jullie niet. Ik was het Anna. niet. Ik ook niet. Ik ook niet. Babs? Nee. Was jij het? Nee. Eerlijk? Ja. Gezellig. Gezellig. Nou, zou wij Wat zijn we dit je lekker. periode afkomen? Hou jullie je boekje nog wel even bij voor die test? Hey, kijk, je bent echt niet bankie hoor. Je bent echt niet Wat is je favoriete film? Ik merkte ook wel dat na een tijdje men erom kon lachen en dat ze het ook wel weer snapte. Maar bovendien, er zijn 2 mensen die eigenlijk iets ergers hebben gedaan, namelijk stiekem geld inzetten om in die documenten te kunnen kijken, om in die finale vragen te kunnen kijken. En er zijn ook mensen die bijna 2000 euro hebben ingezet. Dus ja, die zijn gewoon jaloers. Hé, maar iemand zegt dus niet dat hij in de pot gekeken heeft. Nee, iemand zegt dus Dat niet zegt dat hij niet- dat Dus iemand zegt iemand dat die hij- liegt over dat hij Over die 500 de euro. test heeft ingezien. Ja, wie liegt daarover? Ja, dat is een goede vraag. Nou, ik? Nee. Heb jij erin gekeken? Nee. Heb jij erin gekeken? Maar niemand gaat het toch toegeven? Ik bedoel... Je kan het goed maken door te vertellen wat er in dat stond. Inderdaad. Er is gewoon nog iemand die erin heeft gekeken. Anders lig je eruit. Gaan we hem wegpesten. Maar jij hebt er wel echt gekeken, dus jij weet wel wat er zit. Ja. Was het, heb je er wat aangehad? Was het 500 euro waard? Ja, ik denk het wel. Het was best een gezellige auto erin. Ik alleen maar liegen. Kees alleen maar lachen.
Iedereen blij. Ja. Het is tijd voor de test. 20 vragen over de identiteit en het gedrag van de mol. Voor degene met de meeste fouten is het spel voorbij. De mol hoeft nooit naar huis. We zijn nu nog met z'n zessen. Babs verdenk ik totaal niet. En Rian vertrouw ik behoorlijk. Dus dat betekent dat ik eigenlijk maar 3 mensen heb op wie ik mijn ogen gericht moet houden. En dat zijn de 3 mannen. Ja, de tijd om te spreiden is voorbij. Ik hoor steeds mensen zeggen dat ze de vorige test al op 3 mensen zaten. Dat zou betekenen dat ze nu misschien op 2 gaan zitten. Ja, ik denk dat ik maar voor 1 persoon ga. En dat is best wel risicovol en daar ben ik me heel bewust van. Maar als ik het goed heb, dan zou dat wel zo vet zijn. Ja, ik denk de hele tijd dat ik heel zeker ben. Want ik heb de laatste 3 testen heel wat vragen beantwoord op 1 persoon. Ik zat al op 2,5 mensen qua spreiding. Is best wel weinig. En ik hoor van de rest dat ze op 3 à 4 zitten. Fons denkt delen informatie. Babs denkt delen informatie. Dus eigenlijk weet ik best wel zeker dat ik de informatie van hun krijg die ik moet hebben om te stellen op de juiste persoon. Dus ik denk dat mijn kansen gewoon lekker 1 op 4 zijn. Want ik neem het op tegen 2 mensen met wie ik een bondje heb. Soor blijft mysterieus. Ik heb ooit op Anna gezeten. Ik heb de anderen niet afgeschreven, maar ik denk toch dat het tijd is om een blik te vernauwen. Kandidaten. De eliminatie waarvan je wist dat die zou komen. Alleen niet met 6 kandidaten, maar met 5. Kees is vrijgesteld. Maar daardoor is de kans wel groter voor de anderen om af te vallen. Kees, je gaat mee naar de volgende bestemming. Bacalar. Oh. We gaan kijken wie er nog meer mee mag. Anna. Wel lekker. Nice. Heel goed. Rian. Jij mag ook mee. Oh god, het is spannend. Fons. Oh jongen, het is spannend. Ik heb nog 1 groen scherm te verdelen en 1 rood scherm. 2 kandidaten. Rosario en Babs. Rosario.
voor de zekerheid even laten zien? Ja, dat is goed. Ja. Strijdend. Ja. Goed, Stefan! Oh, wijfie, je was er wel nog even bij. Ik was er nog even bij. It's okay. All right. See you. Doei, schatje. Doei, doei. Groetjes aan de rest. Oh, papsie. Wat jongens. Er zitten er nog in. Oh, ik haat jullie allemaal. Paps, het gebeurt niet vaak dat ik 2 keer een rood scherm uitdeel aan iemand. Hoe gaat het? Goed. Echt heel goed. Ik ben heel blij dat ik terug mocht komen. En dat ik nog best wel een groot deel van het avontuur heb mogen meemaken. Ja, daar was ik al heel gelukkig mee. Dus alles wat erbij kwam, dat was echt een cadeautje. Hoe was het om terug te komen in het spel dan? En om dan weer, hè, want je had al een rood scherm, dus mensen verdenk je waarschijnlijk niet. Nee, niemand verdacht mij, maar dat is ook niet zo erg, denk ik dan. Ik vond het gewoon heel leuk om er weer bij te kunnen zijn. En nou ja, dat ik nog in aflevering 7 heb kunnen zijn, dat is gewoon heel bijzonder. Fuck dit. Paps! 79, leg neer. Voilà. Ja, je hebt een tweede kans in elk geval goed benut. Ja. Je bent zelfs penningmeester geworden. Ja. Wie mag de nieuwe penningmeester worden wat jou betreft? Rosario. Rosario? Ja. Oké, dan zal ik hem aan hem geven. Oké. Dankjewel, Babs. Je mag niet daar kant op. Dag. Pas op, staat hier gelijk een sniper. Oké. Ja, ik had hier echt ontzettend zin in deze opdracht. Ik heb echt geen jokers. Ik heb echt geen jokers. Je hebt echt geen jokers. Nee, ik heb echt geen jokers. Wat was de leukste vraag die ertussen zat? Nee, dat gaat echt niet. Ja, maar we zijn toch je vrienden? Je houdt nu wel weer. Ik krijg agressie. Hier komt-ie. Papsie! Wat heb je nou?